Amen. Amen. This is the day that the Lord has made. Dit is de dag die de Heer heeft gemaakt. We are here for Jesus. We are here for Jesus. We zijn hier voor de Heer Jezus. We have heard the testimonies. We hebben het getuigenis gehoord. Please, where our names are mentioned, En waar onze namen ook worden genoemd, please put Jesus there. zet daarvoor in de plaats Heer Jezus. It's not about Hyacinth. Dus dit gaat niet over Hyacinth. It's not about Helena. Het gaat ook niet over Helena. But the Spirit of God. Maar over de geest van God. It's about Jesus Christ. Het gaat over Jezus Christus. Why are we here? En waarom zijn we hier? Because we want to bring good news Omdat we namelijk het goede nieuws willen brengen. to the neighborhood Aan onze buren hier. in this Delft city. Hier in Delft. And the good news is about Jesus Christ. En het goede nieuws gaat over Jezus Christus. I want you to know En ik wil dat je weet that in the beginning, dat in het begin God has close relationship with man. dat God een goede relatie had met de mens. He created man En hij maakte de mens to relate with them. om samen met hem te zijn in een relatie. Unfortunately, Maar helaas, man became very, very disobedient. maar de mens werd ongehoorzaam. And they sinned against God. En ze zondigden tegen God. Now, that relationship was cut. En daarom werd die relatie afgesloten. But the love of God remains. Maar de liefde van God die bleef. And God has another plan. En God had opnieuw een nieuw plan To gemaakt. restore that relationship Om die relatie te herstellen. with man. Met de mens. And that is how we are here today. En daarom zijn we hier vandaag. To talk about a man that he sent. Om te spreken over een man die hij heeft To gestuurd. restore that relationship. Om die relatie weer te herstellen. And that man is Jesus Christ. En die man is Jezus Christus. And no other person. Geen andere persoon. He went to the cross En hij ging naar het kruis. just to restore us. Om ons te herstellen. And before he went to the cross, En voordat hij naar het kruis ging, in John 14, zien we in Johannes 14, from verse 1 vanaf vers 1 to 6, tot vers 6. the disciples were wondering, where are you going? En de discipelen die vroegen zich af, waar ga je heen? And Jesus was telling them, En Jezus die vertelde aan hen, I'm going to a place. ik ga naar een plek. He said, if you believe in the Father, believe in me. Hij zegt, als je in de Vader gelooft, geloof dan ook in mij. I'm going to a place to prepare a place for you. En ik ga naar een plek toe om een plaats voor jullie voor te bereiden. And that's where I expect you to be too. En hij zegt, ik verwacht dat jullie ook daar naartoe zullen komen. And Thomas was asking him, En Thomas die vroeg aan hem, which way? Where are you going? wat is de weg daar naartoe? Waar ga je heen? In verse 6, En in vers 6, Jesus said, daar zegt Jezus, I am the way, ik ben de weg, I am the truth, ik ben de waarheid I am the life. en ik ben het leven. He did not say I am a way. Hij heeft niet gezegd, ik ben een He weg. said the way. Maar hij zegt, ik ben de weg. He said I am the truth. Hij zegt, ik ben de He waarheid. said I am the life. Hij zegt, ik ben het leven. So which way? Dus welke weg? There are many ways. Er zijn vele wegen. People think there are many ways to heaven. Mensen denken dat er vele wegen zijn naar de hemel. But Jesus said, I am the way. Maar Jezus zegt, ik ben de weg. So it means that it's only Jesus Christ is the way to the Father. Dus het betekent dat alleen Jezus Christus de weg is naar de Vader. Jesus Christ is the way to heaven. En Jezus Christus is de weg naar de hemel. Jesus Christ is the way to peace. En Jezus Christus is de weg naar vrede. If you are looking for peace, Als je op zoek bent naar vrede, we have the Prince of Peace. dan hebben we de vredevorst. That is Jesus Christ. Dat is Jezus Christus. He gives peace, Hij geeft vrede. and which nobody can take away from. En niemand kan die vrede van jou wegnemen. He is the one that gives freedom. That's the way to freedom.
En op dezelfde manier geeft hij de weg naar de vrijheid. We've had a testimony En we hebben net een getuigenis of gehoord. how God had delivered our brother Hoe God onze broer heeft vrijgemaakt. and our sister. En onze zus. Why? En waarom? Because they found the way. Omdat ze namelijk de weg vonden. They found Jesus Christ, Zij vonden Jezus Christus. which is the way Die de weg is to freedom. naar de vrijheid. So they are free Dus zij zijn bevrijd because of the way. vanwege de weg. The question is, En de vraag is, which way do you want to go? welke weg wil jij gaan? Do you want to escape alcoholism? Wil je van ver vandaan wil je ontsnappen aan alcohol? Are you looking for a way to get out of depression? Zoek jij een weg uit vanuit de depressie? Are you looking for a way to get out of oppression? Zoek je naar een uitweg van depressie? That way is Jesus Christ. Die weg is Jezus Christus. He is the way. Hij is de weg. Now Jesus says again, En dan zegt Jezus opnieuw, I am the truth. hij zegt, ik ben de waarheid. Now, which truth is he about? En welke waarheid heeft hij het dan over? Jesus Christ manifests God in the word, in his word. Jezus Christus laat God zien in het woord. Because in John 1:1, Want in Johannes 1 vers 1, he said, in the beginning was the word, hij zegt, in het begin was het woord. and the word was with God, En het woord was met God. and the word is God, En het woord is God. and the word became flesh, En het woord werd vlees. and the world could not understand him. The world En cannot understand him. de wereld kon hem niet begrijpen. So Jesus Christ Dus Jezus Christus is the truth. is de waarheid. All the prophecies in the Old Testament Alle profetieën in het Oude Testament has been about Jesus Christ. gaat over Jezus Christus. So he fulfills those prophecies. En hij vervulde die profetieën. That's why he is the truth. En daarom is hij de waarheid. And why is he the truth? En waarom is hij de waarheid? Because he is the hope we have. Omdat hij de hoop is die wij hebben. Without Jesus Christ, we are hopeless. Want zonder Jezus zijn we hopeloos. Don't let anybody fool you. Laat niemand je iets anders Don't let vertellen. any religion fool you. Laat geen andere religie iets anders vertellen. Jesus Christ is the hope of the nations. Want Jezus Christus is de hoop van de natie. Jesus is the hope for Delft. En Jezus is de hoop voor Delft. Jesus is the hope for all the students in Delft. Jezus is de hoop van de studenten in Delft. All the people living here around us, En de mensen die om ons heen hier wonen. hear the word of Jesus Christ. Hoor het woord van Jezus He Christus. said, I am the way. Hij zegt, ik ben de weg I am the truth. en de waarheid. There is no other truth except truth in Jesus Er Christ. is geen andere waarheid dan de waarheid in Jezus. When Jesus said it's the truth, Wanneer Jezus zegt het is de waarheid, it means that he is love. dat betekent dat hij liefde is. You cannot define love En we kunnen geen definitie geven aan because liefde. God said God is love. Want de Bijbel zegt dat God de liefde is. So Jesus Christ is love. Dus Jezus Christus is liefde. And he has shown it on the cross. En hij heeft het laten zien aan het kruis. He died Hij is gestorven because of us, vanwege ons. because of me, Vanwege mij. because of you, Vanwege jou. because of people in this neighborhood. Vanwege de mensen hier. die Jesus leven. died for all of us Jezus is voor ons allemaal gestorven. because he is the true Son of God. Want hij is de echte zoon van God. And he is God. En hij is God. And he remains God. En hij zal altijd God He blijven. cannot be replaced. Hij kan niet vervangen worden. He is the truth. Hij is de waarheid. He is the truth to fulfilling our destinies. Hij is de waarheid wat vervult onze bestemmingen. And the Bible says again, En dan zegt de Bijbel opnieuw. Jesus said, I am the life. En Jezus zegt, ik ben het leven. It means without Jesus Christ, there can be no life. Dus het betekent, zonder Jezus is er geen leven. It's about eternal life. Het gaat over het eeuwig leven. We live here now. We leven nu hier. Where do you go tomorrow? Maar waar zal je morgen heen Do gaan? you know what is going to happen tomorrow? Weet je wat er morgen gaat gebeuren? If you die today, where are you going? Als je sterft vandaag, waar ga je dan heen? Jesus said, if you come to me, I am your life. En Jezus zegt, als je naar mij toe komt, ik ben je leven.
I am holding your future in my hand. En ik hou jouw toekomst in mijn hand. He is the life. Hij is het leven. So, and he is alive in you and he is alive in me. En hij leeft in jou en hij leeft in mij. I am throwing a question today. En ik vraag je iets, ik geef je een vraag. Look at your life. Kijk naar je leven. Listen to testimonies. En luister naar getuigenissen. The light of God, Jesus Christ, has been shining in the life of brothers and sisters. Want het licht van Jezus schijnt in het leven van broeders en zusters. Which problem are you facing right now? Welk probleem heb je op dit moment? What are you going through right now? Waar ga je doorheen op dit moment? What is going over your head? Wat gaat er buiten jou? Wat gaat er over jou heen? Are you confused? Ben je verward? You don't know where you're heading to. Of je weet niet waar je naartoe gaat? You don't know what the life holds in your life today. Je weet niet wat het leven inhoudt voor jou. But somebody says, Maar iemand zegt, I am the way. ik ben de weg. I am the solution. Ik ben de oplossing. I am the solution. Ik ben de oplossing. I show you the way. Ik laat je de weg zien. The escape route. Ik laat je de route zien te ontsnappen. The escape route. Ik laat je de weg zien om He te said, ontsnappen. come to me. Hij zegt, kom naar mij. All you that are heavy laden. Al diegenen die zwaar beladen And I zijn. will give you rest. En ik zal je rust So geven. Jesus gives rest. Dus Jezus geeft rust. He's been asking, En hij vraagt, why are you far away from me? waarom ben je zo ver van mij vandaan? Why are we so ignorant? En waarom denken we gewoon niet na I over can dingen? offer you what the world cannot offer you. Maar ik kan je iets geven wat de wereld je niet kan geven. And every day you cry in your rooms. En misschien huil je elke dag in je kamer. But I am closer by than you think. Maar ik ben dichterbij dan je denkt. You only needed one thing. Maar je hebt maar één ding nodig. Come to me. Kom naar mij toe. Come to me. Kom naar mij toe. I am the way. Ik ben de weg. I am the truth. En ik ben de waarheid. And I am the life. En ik ben het leven. Don't look any other way. Kijk niet naar een andere weg. I am the way. Maar ik ben de weg. He says, En hij zegt. Bible talks about freedom. De Bijbel vertelt, ze hebben het over de vrijheid. He said, him whom the Son is set free En dan zegt wie is vrijgezet. is free indeed. Is echt vrijgezet door de Zoon. What can I do En to wat kan ik doen come to Jesus? om naar Jezus toe te komen? What do I need to do? Wat moet ik doen om naar Jezus toe te komen? Do I need to perform any ritual? Moet ik een bepaald ritueel doen? You have nothing to do. Just surrender yourself to him. Je hoeft absoluut niks te doen, alleen maar jezelf over te geven aan He will hem. pick you up. Hij zal je oppikken He will cleanse you. en hij zal je reinigen He will nourish you. en hij zal je voeden. If Jesus can forgive all our sins on the cross, Als Jezus onze zonde aan het kruis kan vergeven, he has given us that power heeft hij ons die kracht because gegeven. it's the way to forgiveness. Want het is de weg naar de vergeving. What are you holding in your heart En wat houdt je in je hart? that you are not free from? Dat je niet vrij van bent. Jesus says, Jezus zegt, come to me. kom naar mij toe. I will take care of you. Ik zal voor je zorgen. So anybody hearing my voice today, Dus ieder die mij hoort vandaag. wherever you are hearing my voice today, Als je mij hoort vandaag. look for a place. Zoek dan naar een plek. Surrender yourself to Christ. En geef jezelf over aan Christus. Just say, Jesus, come into my life. En zeg, Jezus, kom in mijn leven. Forgive all my sins. En vergeef al mijn zonden. All the things I've done ignorantly. Al de dingen die ik onbewust heb I gedaan. want to follow you. Ik wil u volgen. I want to see that road. Ik wil die weg zien. I want to be cleansed. En ik wil gereinigd worden. I don't want to live like this anymore. Ik wil niet meer zo leven. I don't want to be lonely anymore. En ik wil niet meer eenzaam zijn. I need your companionship. Want ik heb uw Because gezelschap you have nodig. restored the relationship with our Father. Want u heeft de relatie met onze vader hersteld. I want you to bring me back home. En ik wil dat u me thuis brengt. Come into my life. Kom in mijn leven, Heer. So if you're also here today Dus als je hier bent vandaag. and you want to say that word, En je wil dat zeggen. this place is free for you to do that. Dan is dan deze plek vrij om dat te doen. If you're at home right now hearing my voice, Als je thuis zit en je hoort mijn stem. just raise your hand and say, Jesus, come into my life. Steek dan je hand op en zeg, Jezus, kom in mijn Take leven. care of my life.
Zorg voor mijn leven. He will do so. En hij zal het voor je doen. In case you are looking for a place to do that, En als je op zoek bent naar een plek om dat te doen. there are many pastors around. Er zijn vele voorgangers hier. There are many Christians Er around. zijn vele christenen hier. There are people around you can ask. Er zijn mensen om je heen waar je het aan kan vragen. I really want to surrender to Jesus Maar ik Christ. wil echt mezelf overgeven aan Jezus. Please help me. Help me dan. There are a lot of them around you, Er zijn een hoop mensen om je heen. and they will help you. En ze zullen je helpen. In Jesus' name. In Jezus. Let's clap for Jesus. Klappen voor Jezus. He is the reason why we are here. Hij is de reden dat we hier zijn. As I invite the choir to just sing the song. En we zullen het koor uitnodigen om opnieuw te gaan zingen. Beëindigen.